Zondag vond het jaarlijks koningsschieten plaats bij schutterij het Zandtakker Gilde Sint-Jan. En nadat Geert Hendricks als vorige koning van de versierselen was ontdaan en de jubilarissen waren gehuldigd, kon de strijd beginnen. En dat houdt in dat we dus door op de vogel te schieten en het lichaam eruit te schieten, dat we dus een mogelijk nieuwe koning hebben. En ja, dat is even spannend, want dat weten we niet. En wat wordt er van deze koning verwacht? Dat hij bij recepties aanwezig is, ons vertegenwoordigt bij officiële gelegenheden, bijvoorbeeld bij Sinterklaas intochten, bij iets met de burgerij of bij de kerk, diverse dingen. Noem maar op, met andere schutterijen, bondfeesten enzovoort. Eigenlijk de meest rare dingen waar we voor uitgenodigd worden. Als er naast de familie is, in de vorm van een vriendin of een vrouw, dan zou die koningin kunnen worden. En ga je dus samen naar recepties toe, naar al die officiële gelegenheden. Maar dan moeten we natuurlijk wel mee instemmen om dat ook te doen. Het komt ook wel eens voor dat een vrouw of een vriendin zegt van nou nee, dat ga ik niet doen. Want er komt nogal wat bij kijken. En gaat u zelf ook deelnemen om koning te worden? Ja, ik heb heel lang zitten twijfelen. Ik ben zelf pas 2 jaar lid. Dus nog vrij jong eigenlijk, of heel kort. Maar weet je, het bloed kruipt waar het niet gaan kan. Volgens mij zeggen ze altijd, ja, je hebt zo'n soort enthousiaste verhalen. En ja, goed, ik heb er met mijn vrouw over gehad. Met mijn kinderen, die ook alle 3 bij de schutterij inmiddels zitten. Wij hebben zoiets van, nou, we gaan ervoor, we gaan het proberen. En mij lijkt het een eer om te doen. Waarom wordt het gedaan? Nou, vanuit eerst een passie die je hebt voor het gilde- en schutterijwezen. Een hobby. Dus je passie, hobby, net hoe je het wil vertellen. Je gaat met een groep mensen iets historisch neerzetten. Dus in de vorm van een défilé lopen. Een uiting vertonen van cultureel erfgoed, zo gezegd. Nou, als je daar passie voor hebt of een interesse, is het natuurlijk prachtig om te mogen doen. En verder, het is natuurlijk ook heel gezellig met z'n allen. Je ziet daar mensen er staan, we kennen elkaar allemaal. We helpen elkaar ook als er een keer wat met iemand is. Dat kan van alles wat zijn, of thuis een klusje of weet ik veel wat, iets emotioneels. Dan zijn we er voor elkaar. En het is dus eigenlijk, zo gezegd, ook echt een broederschap van oudsher. En dat proberen we met z'n allen uit te dragen. Ook naar de gemeenschap toe, maar ook zeker onderling. Hè. Dus door hier op de schutterij te oefenen 2 keer in de week. Van alles te organiseren, naar bondfeesten gaan enzovoort. Ik denk dat wij met zo'n 60 à 65 leden zijn. En dan hebben we natuurlijk nog vriend van. We zoeken overigens ook nog steeds vrienden van en leden. Dus mocht je nou zeggen van hey, dat vind ik leuk, daar zie ik wel in. Ik wil daar sponsoren of ik wil daar lid van worden bij die club mensen. Het is ontzettend mooi. We doen van alles door het jaar heen. Er is, zoals je misschien hier achter je kunt zien, ook van alles voor de kinderen. Dus de kinderen zijn welkom, mogen meekomen. Iedereen is welkom, dus ja. Na 122 schoten kwam de vogel naar beneden en mocht Marco van der Valk zich schutterskoning noemen.